Goedemorgen, we hebben gekeken naar nummer 1, Siet van Friesenhof Alkmaar. Een paard wat erg positief opvalt in het gebruik. Ondanks dat hij 3 is, laat hij zich echt heel goed bewerken. Veel ruimte in de stap, af en toe heeft hij nog wel ietsje dat hij iets kort lang, maar vooral dat hij inderdaad veel ruimte en veel activiteit houdt in het stappen. Het draf ook, veel afdruk en mist soms nog wel een beetje de kracht uiteraard, maar ook in de galop goede techniek. We hebben de volgende cijfers voor het zadel, onder het zadel, stap 7,5, draf 8, galop 8, lichaamshouding balans 8, souplesse 8, schakelen 8, impulsen 9. En vooral dus ook voor de bewerkbaarheid en laat zich echt heel fijn zo rondrijden. Totaalscore 88 punten. Voor de kar aangespannen stap 7,5, draf 7,5, lichaamshouding balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5. Dat is de totaalscore 81 en tuigpaard 6. We gaan door met nummer 3. We gaan door met nummer 3, Nine van Rijtfield. En zover ben je, mag je beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 3, Nine van het Rijfschild. Een paard wat echt duidelijk positief opvalt onder het zadel en echt zo voor de kar zich echt duidelijk minder laat zien. Waar we ook zien dat de stap aangespannen veel meer moeite heeft en kort lang is. Waarbij die onder het zadel daar echt minder moeite mee heeft. Paard wat ook onder het zadel betere houding heeft en meer lichaamsgebruik dan ook weer aangespannen. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 7,5, galop 7,5, lichaamshouding balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 8. Maakt de totaalscore voor onder het zadel dus 81 punten. Aangespannen, stap 5,5, draf 7, lichaamshouding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt daar de totaalscore van 72,5 en tuigpaard een 5. We gaan door met nummer 2, Rinke van het Noordermar. En die zal zo wel binnenkomen.
We hebben gekeken naar nummer 2, Rinke van het Noordermeer. Paard wat onder het zadel een mooie galopade vertoont. Wel bergop. In de stap correct in de takt. Heeft nog wel ruimte, maar het voorbeen zou dan wat mooier weg mogen vanuit de schouder. De draf is correct, maar het zweepmoment zou nog wat mooier gewicht op mogen nemen. Ook het achterbeen wat mooier door mogen treden. We hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. De stappen 6,5, de draffen 6,5, de galopade een 7. Lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5 en een puls een 7,5. En dan komt hij op, kijk ik even naar Corrie, 73,5. En voor de wagen een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor lichaamshouding en balans. Een souplesse een 6,5, schakelen 6,5 en puls een 7,5. En dan komt hij op 73,5 en dan stuitpaard een 6. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6. En dat is Sjefke.
paard wat ook natuurlijk gezien zijn leeftijd nog wel erg veel moeite heeft met zijn lichaam. En het gedragen, de gedragenheid. Blijft nog erg neerwaarts, ook heel veel moeite met de tact. En dat zie je vooral ook terug weer in de stap. Ook veel moeite met de losgelatenheid en souplesse. Wel bewerkbaar, maar ja, toch wel veel moeite met de losgelatenheid. De volgende cijfers voor onder het zadel. De stap een 5,5, draf 7, galop een 6, lichaamshouding balans een 6, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6, maakt een totaalscore van 67 punten. En aangespannen stap 5, draf 6, lichaamshouding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, totaalscore 65 en tuigpaard 4. We gaan door met nummer 5, Rink van de Poesterwij. Die zal zo meteen wel binnenkomen.
We hebben gekeken naar nummer 5, Riet van de Stewij. Een paard met een mooi type. De stap, hij heeft wel een goede tact. Hij is vlijtig, maar zou nog wat meer ruimte mogen hebben. De achterbeen treedt op zich wel onder, maar ook daar zien we dat hij meer ruimte mag tonen. En hij is nog een beetje zoekerig in balans. Dat zien we ook in de galopade terug. Dat hij nog zich zo wat meer losgelatenheid mag tonen. En hij springt wel de berg op. Dus daarin is hij positief. Het is misschien ook nog net een beetje de jeugdigheid. En dan voor de wagen zagen we dat ook terug. En dat hij in de draf nog wat taktfoutjes hier en daar maakte. Maar wel mogelijkheden. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, lichaamshouding een 7. Een souplesse een 7, schakelen een 7, impulsen 7,5, totale score van 77,5. Aangespannen voor de stap een 7, draf een 7, lichaamshouding een 7, souplesse een 7, schakelen 7, impulsen 7,5, totale score van 78 punten. En als stuitpaard een 5,5.
Hallo, hallo. Ja, hij doet het. Nou, nummer 1. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Heeft een sterke bovenlijn. Lang kruis wat ook goed van ligging is. Paard heeft ook een lang voorbeen. Is behoorlijk week gekoot aan het voorbeen. Achter heeft hij ook een goed gesteld hard en droog beenwerk. Maar is nogal wat sabelbenig en ook week gekoot daaraan. Paard wat heel makkelijk stapt, ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeen en heel veel ruimte. Paard wordt vandaag ster verklaard, maar niet aangewezen voor de voorrijdagen. Daar is het beenwerk, zou beter van kwaliteit moeten zijn, want dat weekgekoten en sabelbenige willen we niet in de fokkerij. Maar een heel goed sterpaard. Gefeliciteerd.
Nummer 2, ook alweer de laatste voor vandaag. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een lange verticale hals die ietsje diep uit de borst komt. Heeft een voldoende sterke rug, het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben, is wat kort in het voorbeen. Het achterbeen is goed gesteld, ook goede hoek erin. Het paard zou wel wat harder en droger in het achterbeen mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer lichaamsgebruik daarbij kunnen hebben. In draf heeft hij wat veel tempo, heeft hij wat een beetje hoger ritme en zou het achterbeen iets meer onder mogen brengen. Het paard wordt vandaag geen ster.